van 9 met het enige vertraging zijn we hier, Radio Perolas. Vandaag als gast, Theo Verstappen, zei de gek. Daar zijn we. Theo, geweldig. Enige vertraging, Jean-Paul? Nou, enige vertraging moet ik toegeven. Er ging technisch iets, dat gaat nog steeds niet helemaal goed, want de YouTube-mensen blijken niet aangesloten te zijn op dit moment. De YouTube-server ligt eruit. Dus we moeten ons even behelpen met de middelen die we hebben. Maar je lost het dan perfect op door er een soort RTV-draai aan te geven. Ik denk dat menige luisteraar denkt van, zit ik wel op de goede zender nu? Wat is dit? Ja, dat zal inderdaad enige verwarring hebben geschept, dat denk ik ook. Word jij wel eens herkend op basis van je stem? Mensen die jouw gezicht niet kennen, die je iets horen zeggen en dan zeggen van, ik ken u ergens van. Ja, nou toevallig nog niet zo lang geleden aan de kassa bij een kruidenier op het Sint-Pieterse. Stond ik af te rekenen met een halve monoloog, zoals Verstappen dat af en toe wel eens doet met de kassiers. Ik had heel wat te vertellen. En ietsje verderop staat een oudere dame en die zegt, zeg, meneer, ken je niet ergens van? Dus toen heb ik inderdaad maar uit moeten leggen van nou inderdaad, dat zal RTV Maastricht geweest zijn. Het is ach ja, natuurlijk. Dus Jean-Paul, het gebeurt wel eens. Wat grappig. Het gebeurt wel eens. Ja, je kunt je dat bijna niet voor, maar je bent misschien bekender van radio dan van tv. Ja, ik moet eerlijk zeggen, met tv heb ik eigenlijk nooit iets gehad. Ik zat ook meteen te denken toen je me vroeg om hier te zijn als gast vanavond. En als ik het dan over tv en radio mag hebben, dan weet ik nog dat we 35 jaar geleden, toen wij samen aan de champagne zaten, met Nico erbij natuurlijk, en T36 werd geboren. Toen had ik volgens mij al vrij snel daarop, een hoofdstukje kreeg ik voor mijn kiezen gegooid, of ik een itempje wilde inspreken over beveiliging. Kan je die nog herinneren? Ja, dat weet ik nog wel. Ja. Er was geen autocue of niks. Ja. Dus die tekst die moest ik van buiten leren. Ik zat toen ook nog net in een soort van overdreven Tom Waits mood dat mijn sikje aan het groeien was. Waarom ik dat gedaan heb, weet ik niet. Ik zou het nu nooit meer doen. Het was gewoon eigenlijk te belachelijk voor woorden. En die hele lap tekst, want het was behoorlijk wat. En volgens mij hebben we een take 20 of 25 gehad voordat het erop stond. Okay. En ik zag het terug en ik denk, nee Theo, dit moet je nooit meer doen. Moet je nooit meer doen. Dus tv, nee, Nee, daar knapt hij op af. Nee, daar heb ik toch echt niks mee. Ja. Nou, ik moet zeggen, je hebt toch hele leuke televisie gemaakt inmiddels. Je hebt dat nooit als televisie, laat ik maar zeggen, zelf zo gepercipieerd. Maar jij maakte een programma voor RTV Maastricht, Het Beleg. Ja. Met, ik weet niet hoeveel gasten daar de revue passeerden, maar dat was de een na de ander. Ja, dat waren er veel. Bij jou aan in razend tempo werden die daar even door jouw journalistieke mangel heen gehaald. En die deden een verhaal daar zo. Ik vond dat toch wel een mooie formule. Ja, dat was het zeker. En nou kan ik bij deze zeggen, met dank natuurlijk aan Suzanne Sousef, die me redactioneel bediende. En zij was de dame die de zoektocht pleegde en alle gasten bij elkaar verzamelde. En zo hadden we 2 keer per week, volgens mij was dat de frequentie. Ik ben op woensdag en op vrijdag, of 2 andere dagen. Gemiddeld 8 gasten per uitzending. En dan moest ik inderdaad toch eigenlijk wel in een recordtempo een blik werpen op de zielenroerselen van die bewuste gast. Soms was dat fijn, soms was dat moeilijk. Soms was dat heel moeilijk, want ik heb er inderdaad ook gehad dat ik dacht, hoe improviseer ik me hieruit? Maar ik heb er heel veel van geleerd, van die reeks uitzendingen, absoluut. Ja, we mogen naar een fragmentje kijken. Ik heb even contact opgenomen met jouw collega Esther Drummen. En die is in ieder geval, normaal gesproken, helpt die ons een beetje als wij vragen van kunnen we van RTV een fragmentje draaien. En we hadden een mooi fragmentje gevonden waar jij in gesprek bent met de directeur van het Bonnefantenmuseum, Stijn Huids. Oké. En misschien is het aardig om eventjes te kijken naar die 2 minuten of zoiets is het, waarin jullie het gesprek opstarten. Het ging over subsidie, geloof ik, hè? Dat we daar niet aan toe gaan komen. Okay. Maar de eerste 2 minuten van jullie gesprekje, daar kunnen we eens even naar kijken. Hoe jij en hij dat doen. Stijn Huids, hij is artistiek directeur van het Bonnefantenmuseum. Te gast, 11:24. We lopen weer een beetje uit. Stijn, allereerst Huan Ying, zeg ik dan maar. Ja, maar dan moet je helemaal lachen. Die zag je niet aankomen. Nee, ik denk, waar ga ik mee beginnen? Nou, laten we in elk geval... Ni hao. Want je hebt ooit het Mandarijnse... Je studeer je nog? Ligt het Mandarijnse nog in de boekenkast? Even stil. Maar een paar maanden geleden had ik inderdaad nog wel een mooie volzin eruit kunnen persen voor je. En in die 2 maanden is er dan heel veel gebeurd. Nee, maar als je het niet bijhoudt, als je het niet praktiseert,
dan gaat het heel snel weer naar de achtergrond zinken. En Je kunt een het wel Chinees snel weer- restaurant op vrijdag ook niet? Ja, maar dat is ook alweer lang geleden. Oké. Maar dat is een goede tip. Ja. Een Aken is een hele goede Chinees. Ja. Die heeft 1 menukaart in het Duits en 1 in het Chinees. Ja. En jij gaat dan voor de Chinezen. Ja. Nee, maar goed, dat had inderdaad te maken met de voorliefde van het porselein uit het Verre Oosten. Hè, waar je lange tijd gretig naar op zoek was en belangstelling. Nou, het ging met name over de Baka-winnaar van de afgelopen Baka-prijs. De biennale prijs van het museum voor kunstenaars. En die prijs is de afgelopen keer aan een Chinese kunstenaar toegekend. Tsai Guo-chang. Tsai Guo-chang. Tsai Guo-chang. Oké. Nou ja, uitspraaktechnisch zit het En ik volgens mij nog wel goed. Zoals ik eigenlijk altijd wel beleefd vind om als je in een land op bezoek gaat, om op zijn minst hallo en dankjewel te leren zeggen. Vind ik ook. Vond ik dat met Chinees ook. Een paar woorden moet je toch je eigen maken. Ja. Zo is een kwestie van gastvrijheid ook. Ben ik met je eens. Dat gaat je toch wel erg goed af, Theo. Ja, nou, ik heb met Stijn, nou ja, een band kan ik niet zeggen, want dat klinkt wel heel erg familiair. Maar we zijn in dezelfde jaartelling op de academie opgegroeid en uiteindelijk ook geslaagd. Stijn is museumdirecteur geworden. Dus ik had al wel een lijntje met hem om hem inderdaad aan die tafel te krijgen, gelukkig. En hij is ook muzikant. En hij is ook muzikant, ja. Er zit wel veel gemeenschappelijkheid. Zeker. Dus die gekscherendheid kon ik wel laten gaan. En ik had ook voor mezelf het idee en voornemens om dat te etaleren. En ik denk, Stijn en ik kunnen volgens mij het beste schaken als er ook wat te gekken valt. Ja. Dus vandaar dat ik begon met die... Je zag hem eventjes zo kijken van wat overkomt. Ja, precies. Ja, Maar ja. dat had hij inderdaad niet zien aankomen. Dat had er niet zien aankomen. Ja. Maar je hebt dat toch altijd met veel plezier gedaan, denk ik. Ik zeg eenduidig zonder meer. Ik heb er ontzettend van genoten. En er waren er een paar... nou ja, goed, niet dat ik die hele reeks voorzie van het predicaat ijdel en trots. Maar er waren er wel een paar die me echt bijgebleven zijn. En waar ik ook heel erg blij mee was met die interviews. Met name een Belgische schrijfster. Die me achteraf nog per mail het compliment gaf dat dit voor haar het beste interview was wat ze ooit gegeven had. Ze zegt, vergeleken met de Belgen, dat was ongeveer het commentaar, ben je emotioneel diepgaand met me omgesprongen. Zo ongeveer was de strekking. Maar dat had puur te maken met het feit, denk ik, dat het thema voor mij ook... Want als dat beklijft, dan praat je ook makkelijk. Dat weet jij natuurlijk ook, Jean-Paul. Dan gaat het dus vanzelf. Ja. En ik ben nieuwsgierig van aard. Maar met name ook de laag van empathie en emotionaliteit, dat is voor mij heel belangrijk. Ja. Nou, dat is, ik vind dat een enorme kwaliteit van je. Dat was ook het genoegen om je uit te nodigen natuurlijk. Want we weten dat je toch van heel veel markten thuis bent. Je bent een soort multitalent die allerlei dingen heeft uitgeprobeerd en gekoesterd. En daarmee aan de slag is gegaan. Maar dan vraagt men zich af, je bent niet in Maastricht opgegroeid of iets, hè? Jij komt niet uit Maastricht. Nee. Waar ben je vandaan? Mijn wieg stond in Meerlo of all places, noorden van de provincie. Maar ik ben grotendeels opgegroeid in de buurten van Venray, Leunen om precies te zijn. Daar heb ik de scholen doorlopen. Daar ben ik gaan werken. Daar heb ik lang gewerkt op een metaalwarenfabriek. Waar mijn baas me uiteindelijk op pad heeft gestuurd om toch naar de kunstacademie te gaan. Ik was zeer ongelukkig. Ik was loonadministrateur, zo heette dat toen. Dus ik verzorgde de boekhouding nog met een bijna kroontjespen. Dus die grote, dikke pullen, die schreef ik vol. Maar ik zat ook voor een heel groot deel in de fabriek tussen de Ali's en de Mohammeds en de Mustafa's portretjes te tekenen. En de goede man, Versot heette hij. Hij is volgens mij inmiddels al gehemeld. Maar zijn vader was beeldhouwer en hij zag in mij het ongeluk dat ik me daar niet prettig voelde. Dat ik eigenlijk meer had met noem het kunstzinnige, als bezig zijn met dat kille boekhouden. Dat was gewoon niet mijn ding. En die zei, ga eens op pad, meld je aan bij de academies, waar dan ook. Breda, Den Bosch, Tilburg, Den Haag, Enschede, of wat was het, Deventer, Enschede. Amsterdam, Rietveld, Rotterdam. Met een te grote map door mijn vader Zaliger gemaakt. Ben je naar al die academies toegegaan? Of? Ik heb ze bijna allemaal gezien, ja. Oh man. Ja. En Maastricht dus. En ik kreeg heel veel afwijzingen, maar in Maastricht
had ik het geluk dat de toenmalige directeur Duizends, de Sherlock Holmes... Ik ken hem. ja. Ja. En die meneer Duizends, die liep ook een beetje mank. Dat doe ik ook mijn hele leven. En daardoor hadden wij een klik. En wij stonden in de lift. Ik zat toen nog op de avondopleiding, omdat ik had mijn HAVO niet afgemaakt. Dus ik mocht in principe niet naar de HBO. En toen zegt Duizends van, nou oké, dan moeten we natuurlijk wel een psychologisch teampje gaan uitnodigen om te kijken hoe het met je algemene kennis gesteld is, zodat je met de dagopleiding kan beginnen. Want dat was mijn grote wens. Maar dankzij Duizends heb ik die wandel kunnen maken. Omdat we een soort van bloedbroeders in de motoriek van ons mens zijn. Zoiets. Zo kun je het ook opvatten. Ja. Misschien dicht je dat wel te veel toe. Hè? Waarschijnlijk heb je ook gewoon goed getekend en dat hij dacht, die komt hier vooruit. Ja, daar heeft hij weinig van gezien, denk ik, van mijn tekeningen. Oh. Maar ik denk wel dat men wel in de gaten had dat ik gewoon heel graag wilde. En volgens mij... Ja, en ik had een immense map door mijn vader gemaakt waar gewoon zoveel tekeningen in zaten. Maar ik was in die tijd enkel en alleen volgens mij grotendeels in de ban van Dalí, Salvador Dalí. Dus het waren van die gebreide tekeningen. Maar ik zat tot in de late avonduurtjes in die schuur van het ouderlijk huis waar ik opgegroeid ben, bij kaarslicht handjes te tekenen. Moedertje natuur te tekenen, van brandnetels tot, nou ja, noem het maar op, om toch een beetje die gedrevenheid te pakken te krijgen. En dat waren de tekeningen die ik meenam naar die vele academies. Daar zat niks van vrijheid in, maar het was volgens mij wel het beeld voor de mensen die het zagen van, nou, hij doet zijn best. Op zoek naar het ambacht. Ja, precies. Ja. Ja. Intussen was je ook al muzikant, denk ik, of niet? Dat deed je al? Nee, nog niet. Nee, want... Wanneer is dat dan gekomen? Dat is toen ik op de dagopleiding zat en al een beetje begon te wennen aan de grote stad. Want ik moet zeggen dat de kwetsbaarheid op het moment dat ik van het platteland naar de grote stad verhuisde, dat was wel een dingetje, daar moest ik echt aan wennen. Ik was op het platteland, om een klein voorbeeldje te noemen, ik wandelde met mijn zus door een of andere nieuwbouwbuurt en daar gingen de gordijnen opzij en het waren collegaatjes van mijn zus die dan de dag erop vroegen van, toen ze me zagen lopen, is die wel? Dus alles wat kwetsbaar loopt, dat zal geestelijk ook wel gestoord zijn. Dat vroegen ze aan je zus dan? Dat vroegen ze aan mijn zus, ja. Jezus. En dus ik kom in die grote stad en dat was voor mij zo'n ontzettende ontdekking. En het was net alsof daar de gereedschapskist ook open ging. Ik heb een hele tijd theater gespeeld. En een voorstelling gemaakt door Monique Engels met een club die heette Vendetta. En die monoloog die heette Granati. Een productie over een man die, een beetje moeilijk uit te leggen, in een soort van Tengelie-machine rolstoel zat. En eigenlijk alleen maar naar aanleiding van het geluid wat die machine maakte, bekkens en radartjes en zo, raakte ik aan de spraak. Die machine, dat geluid en alles erop en eraan, dat was voor mij de aanleiding om muziek te gaan maken. Al heel gauw vond ik op de academie een paar metgezellen en zo is The Real McCoy ontstaan. Dat was mijn allereerste band. En waarmee we volgens mij 7, 8, 9 jaar hebben bestaan en vele steden en kleine gaten hebben bestierd. Nou, het is in ieder geval heel eervol voor Maastricht dat je dit de grote stad noemt. Dat vind ik al heel netjes. Ik heb er nu een andere definitie voor, Jean-Paul, maar goed. Ik weet inmiddels beter. Ik wou zeggen. Maar we hebben van niet precies uit die tijd, van die eerste 9 jaar van jouw band, maar wel van een tijdje daarna, dat je eigenlijk in de blues al een beetje terechtkomt. Ja. Hebben we een fragmentje opgeduikeld op YouTube. Dat heb je daar volgens mij ooit zelf geplaatst, of misschien wel iemand anders. En we hopen dat we daar royalty-gewijs doorheen komen, want we willen daar toch graag iets van laten zien. Mm-hmm. Mochten mensen op YouTube zitten te kijken en we worden er afgekukeld, ja, ze weten inmiddels, dan kunnen we dan is dat op de reden. Facebook kunnen we verder gaan kijken, want dan moet je daar zijn. We gaan toch maar eens eventjes luisteren naar een minuutje van een nummer wat jij daarvoor tolkt. En dan mag je naderhand vertellen wat dat precies voorstelt. Oké. Well, I don't go to church on Sunday. Don't get on my knees and pray. Don't memorize the books of the Bible. Got my own special way. But I know that Jesus loves me. Maybe
maybe just a little bit more. I fall on my knees every Sunday as a roller leaves again the storm. Well, I've got to be a chocolate Jesus, make me feel good inside. Got to be a chocolate Jesus, keeping me satisfied. Nou, Ja. van wie was dit nummer? Dit nummer is oorspronkelijk van Tom Waits. Ah. De titel is Chocolate Jesus. Het was in Übach-Pallenberg of all places. Helaas is die leuke tent ter ziele. Tatort. Daar waar vele tribute bands hebben gespeeld. Van noem ze maar op. Van Metallica tot in dit geval Tom Waits. Dus wij hadden op dat moment al de tribute band met de naam The Piano Has Been Drinking. En dit was een van de, volgens mij 3 optredens die we er ooit gegeven hebben. En Chocolate Jesus, ja, dat is voor mij nog altijd een nummer. Ik was daar eigenlijk vrij mild, want normaal gesproken, nu zou ik zal ik meer gaan krassen en nog meer brullen. Op zijn Tom Waits aanzetten. Ja. Er zijn mensen die zeggen van, nou, doe dat nou maar niet, want hou je eigen stem maar ik ja, dan wordt het misschien wel een beetje een imitatie. Dat is natuurlijk wat je uiteindelijk niet moet hebben. Je hebt ook een eigen boodschap, neem ik aan. Ja. Die je ook ruimte moet geven. Dat is inderdaad gevaarlijk. En daar moet ik inderdaad ook voor uitkijken. Ik zeg ook altijd zo, ik interpreteer. Zo'n nummer als Chocolate Jesus, op de een of andere manier zet het voor mij meer kracht bij als ik het inderdaad echt haal uit mijn gekraste stembanden. Dat vind ik... Het moet pijn doen. Okay. Daar kan je geen opera van maken. Dan mis je de strekking van het nummer op de een of andere manier. Nou, je hoort bij Tom Waits en ook bij jou hoor je toch een bepaalde doorleefdheid. Gelukkig. Als ik die jou toedicht, dan gaat dat verder dan sigaretten roken, denk ik toch? Nou, nee. Jean-Paul, dan moet ik je teleurstellen. Hier staat een glas wijn. Ik heb er al volgens mij zeker een 3 kwartier niet maar genipt. Whisky staat bij mij weliswaar in de kast. Drink ik ook amper. Ik ben echt totaal geen drinker. Okay. Ik rook inderdaad, nog steeds. Maar nee, voor de rest eigenlijk geen enkel medicijn. Genotsmiddelen en misbruik daarvan hoor, daar gaat het niet om. Maar gewoon een leven dat in de diepte geleefd wordt. De dingen niet uit de weg gaan die op je pad komen en ze aangaan. Dat is mooi dat je dat zegt. En dat is denk ik ook wel zo voor een groot deel. Ik hou wel van het duiken. En ik hou ook wel van de krochten. En voor mij mogen het eerder ratten zijn dan muizen. Omdat die toch meer de waarheid vertellen, denk ik, dan alle in een goed gepak geklede, ja, noem het maar op, volk. Daar komen we zo meteen zeker op terug, want je hebt ook een aantal hele interessante boeken en films aangeduid. Maar we gaan eerst even kijken naar een interview dat een beetje de diepte ingaat. Dat moet een van jouw kunstenaars zijn geweest waar je door geboeid bent. Ja. Joseph Beuys. Ik heb dat fragment, zodat ik je aan de reden val, ook in eerste instantie gestuurd. Tuurlijk, het is voor mij een groot deel nostalgie. Beuys is voor mij, de laatste tijd wat minder. Maar toen ik naar de kunstacademie ging, was het wel een naam die gegriefd stond in mijn gereedschapskist. Maar ik heb het interview gekozen omdat de setting als zodanig van dat interview... Wij zitten nu inderdaad in een heerlijke leren zetel tegenover elkander. Maar Beuys op dat moment zit aan een keukentafel, of aan een keukentafel. Met het brood in de aanslag. Je ziet waarschijnlijk niet dat hij met dat grote mes het brood snijdt. En de hamlappen gedegen op het geboterde brood zal leggen. En onderwijl dat er gegeten en gedronken wordt, gaat het gesprek over antikunst en kunst. We gaan kijken naar een beginfragmentje waarin de interviewer hem toch wel het vuur aan de schenen legt en zegt van Beuys, de mensen begrijpen jou niet. Oh ja, oké. Je vliegt over alles heen, je bent gewoon niet te begrijpen. En daar heeft hij een prachtig antwoord op. We gaan het zien. Woran liegt es, dass so wenig Leute
sagen, oh ja, Joseph Beuys, den verstehe ich. Alles klar, was mit dem, ich verstehe das, was er meint. Und sein System, seine soziale Plastik, sein sozialer Organismus ist eine wunderbare, leicht verständliche Sache. Das sagt kein Mensch, weil es keiner versteht. Nee, das stimmt nicht. Es ist nicht Ich übertreibe, wenn ich sage keiner. Ja, es ist natürlich, es stellt schon einige Anforderungen. Richtig. Ne? Und diese Anforderungen lassen sich meines Erachtens nicht auf dem normalen Denkwege schnell erreichen, sondern da muss man man muss eine Ruhe und eine meditative Einstellung zu der Sache haben. Das heißt, man muss quasi Ideen sehen können. Und das fällt den Menschen schwer. Die Leute sagen immer, wo gab es das denn schon mal, Herr Beuys? Ja, ich sage, wenn es das schon mal gegeben hätte, dann brauchte ich nicht davon zu sprechen. Ich spreche von einer Sache, die es noch nie gegeben hat. Und das ist für Menschen schwierig, Ideen zu fassen und sagen, ein völlig unsichtbares Gebilde wie die soziale Plastik soll eines Tages wirklich werden. Das fällt den Menschen heute sehr schwer. Die sind unheimlich verknöchert. Auf Beweise, auf handfeste Knochensachen wieder. Das ist aber, wenn man das ein bisschen übt, dann erfahren die Leute, da ist es doch. Wo ich immer gedacht habe, das fehlt mir. Da fehlt mir einfach die Imagination, die Intuition, eine Inspiration. Jetzt erlebe ich mich überhaupt erst als Mensch. Ich bin doch gar nicht so klein, wie hier da die Linie läuft. Ich bin doch so groß wie die ganze Welt. Das Denken, das kommt ja aus der Welt heraus. Ich bin doch gar kein kleines Wesen. Ich bin doch eigentlich fast eine Art Gott. Das müssen die Menschen doch erleben können. Und dann sagen sie einmal so, hier, jetzt aber, was steht in der Verfassung? 2002, das Volk bekundet seinen Willen durch Wahlen und Abstimmungen. Dann sagen die Leute, wo ist das Abstimmungsgesetz? Denn da steht eindeutig, wir sind der Souverän. Wir machen die Gesetze. Und wir beschränken uns nicht nur auf den ersten Punkt durch Wahlen, sondern wir wollen auch das Abstimmungsgesetz jetzt haben. Ja, da geht die Sache schon weiter. Een hele opmerkelijke figuur, deze Joseph Beuys. Ja, Ik kan van hem een performance herinneren waarin hij een jakhals in een ruimte lost. Coyote, ja. Een coyote, ja, wat zoiets was het. En hij zat in een doek, vilten doek zat hij gewikkeld. En die hond die pakt hem uit, zeg maar. Ja, Die denkt, wat zit hier? speelde zich af in New York volgens mij, of all places. Ja. Op publiek achter glas. Nou, die Beuys heeft natuurlijk een hele rare geschiedenis. Als je je bedenkt dat hij als jongeling een begenadigd pianist was en van Satie hield, maar vervolgens zich aansloot bij de Hitlerjugend. In een Stuka terecht kwam. In een Stuka terecht kwam en daar door de Tartaren werd opgevangen, of in elk geval gered, met was en veld. Ja. Althans, dat is het verhaal. Reuzel. En Reuzel, ja. En hij was volgens mij zo ontzettend gehavend door dat ongeluk dat, en ook dat is inderdaad een mystiek verhaal waar de waarheid volgens mij nog altijd niet voor aan het licht is gekomen, dat hij een zilveren plaat onder zijn schedel heeft om... Ja. Vandaar dat hij dus die hoed vaak droeg. Ja. Nou, ja, mystieke figuur. Maar hij is niet meer onder ons natuurlijk. Hè, dus, 1986 is hij volgens mij overleden, hij dacht ik. In 21 heb ik opgezocht. En Ja. dan ben je toch wel, dat hoor je bij de oudere heren. Ja. Ja. Maar je werd erdoor geïnspireerd. Was een heel aparte kerel. Ik heb in die tijd ook wel werk van hem gezien. Serieus? Ja. Ja, ik Oké. dat ook. Maar niet op de manier zoals jij dat helemaal ervoor ging, maar toch... Ja, nou ja, helemaal ervoor ging. Ik was eigenlijk met name ontzettend gecharmeerd van zijn tekeningen, die uiterst minimaal waren. En nou ja, zoals je weet, hij tekende met bloed, koffie, thee, drap, spul, poep, desnoods. Ja. Maar die tekeningen die waren op de een of andere manier zo doorleefd, maar heel minimaal, heel compact, heel klein. En ze hadden bijna allemaal een ziel. En ja, ik bedoel, ik kan ook tekenen, maar voordat je dat effect of die ziel in die tekening kan brengen, dan, ja, nee, daar hoort wel ietsje meer bij dan alleen het Nou, ik moet pennetje. zeggen, dat gaat jou ook behoorlijk goed af, want jij produceert volgens mij bijna dagelijks een nieuwe print. Ja. En dat gaat niet met drap en koffie Nee. en andere Nee. nou ja, restproducten noem ik het maar eventjes. Maar, Nee. maar jij doet dat digitaal. Ik doe dat digitaal, ja. En ik kom er maar niet los van. Ik heb een paar weken geleden volgens mij op Instagram de aankondiging gemaakt dat ik het maar weer eens met olieverf ging proberen. En weliswaar op waterbasis, omdat
Ik denk, ik heb nu geen zin in terpentijn en al het andere spul. Ik bedoel, hier kan je nog lekker met water je handjes schoonmaken en de penselen. Maar dat was moeilijk. Ik heb me nog altijd maar heel vertrouwd gehouden bij de Wacom tablet. Dus zo'n mooi tabletje wat dan links van mijn computer ligt. En daar teken ik mee en daar staat mijn Macje en daar kijk ik op en maak mijn tekeningen met een tekenprogramma. Er komen een paar plaatjes voorbij, we hebben er een stuk of 10 denk ik. En daar kunnen we eventjes zien wat je aan het doen bent. Misschien zit er ook nog wel eentje bij die beweging, maar dat gaan we Oh ja, dat kan, kijken ja. naar de stilstaande plaatjes. En dit is een van jouw tekeningen, ik weet niet van wanneer. Dit, die is vrij recent. Ik denk dat die een dag of 3, 4 oud is. Ja. Bretagne zitten we weer, daar gaan we het straks over hebben volgens mij. Ja, dat komt zeker nog voorbij. En Ja. deze heb je ook weer een titel gegeven, want het geven van een titel vind ik ook altijd een groot mysterie hoe je dat voor elkaar Volgens mij draagt dit de titel Vissersburen, meen ik. Of Vissersbuurt, ja. Oh ja. Ja. Nou ja, inderdaad. Ja, het zijn 2 elementen die er zeker in voorkomen. Ja. Maar mooi gemaakt, want het ziet er eigenlijk ook nog wel heel ambachtelijk uit, alsof het echt geaquarelleerd is. Ik heb er eentje laten vergroten, even kijken, 1,50 bij 1,50, dus dat is behoorlijk groot. En er zijn mensen die staan dan voor die print, want uiteindelijk heb je dus een print. En die staan daarvoor en die denken, en die zeggen dan, is het een monotype? Is het een ets? Is het een... Nee, het is een print van een digitale tekening. Dat is de enige manier eigenlijk om ze op een drager te brengen. En dan nog is het inderdaad maar afwachten of dat de kleur, zoals je hem nu ziet, identiek is aan hetgeen de print uiteindelijk vertelt als die gedrukt is. Maar ik moet zeggen, in de meeste gevallen, anno 2021, is dat fantastisch. Ik bedoel, er kan zoveel met print. Dit is voor mij een absolute fijne manier om uit te drukken. Dit zijn inderdaad vrij latere tekeningen, een paar dagen Je geleden. hebt je eigenlijk ontdaan van alle praktische bezonjes. Je hoeft niet geen kleurtjes te mengen. Geen ultramarijn onder de nagels. Ja, precies. Je hoeft Nee. niet in bad na je schilderwerk. Het is gewoon een vrij hygiënische manier van werken. Ja. En hoe lang doe je over zo'n werk ongeveer? Zo om een idee te krijgen? Ben je daar een hele middag mee bezig? Nee. Dat gaat sneller. Nee, dat gaat heel snel. Ik werk met een programma dat heet Coral Painter. En dat is bij het eerste gebruik zie je heel veel toeters en bellen, waarmee je even geen raad weet. Maar ik heb mittlerweile, zou Joseph Beuys zeggen, bepaalde techniekjes gevonden die ik eigen heb gemaakt en waarmee ik ook mijn eigen handschrift hanteer. Dus af en toe kan het heel snel gaan. Ik bedoel, ik zit er volgens mij niet ver naast als de meeste tekeningen gemiddeld 20 minuutjes. Dan moest het gepiept zijn. Ja. Maar er zit natuurlijk een hele lading onder van dingen die je eerder hebt geprobeerd. Het is een soort vervolgverhaal bijna, Ja. zou je kunnen zeggen. Ja. Omdat heel veel thema's zie ik terugkomen. Dus als je jou volgt, en ik ben niet de enige die dat doet. Dus je hebt behoorlijk wat volgers die dit in de gaten houden. Ja. Dan zie je toch thema's terugkeren en een soort generieke lijn daardoorheen. Het heeft altijd een bepaalde nostalgie, verstiltheid, landschappelijkheid, desolaatheid. Bretagne is voor mij, de kust is nog altijd een thema, de visser, maar vaak het desolate, het nostalgische. Zoals je de Chirico had als metafysische schilder, dus hoog gegrepen, ik bedoel, daar wil ik mij niet mee vergelijken, maar die sferen probeer ik dan altijd wel een beetje op te roepen. Iets tijdloos, bijna archaïs, dat je zegt, ja, dit is eigenlijk van alle tijden en heel historisch en tegelijkertijd ook wel weer futuristisch. Oké. Ja. Maar je blijft dat dus leuk vinden. Ik geniet er ontzettend van. Dus voor mij, het stokbrood voor de Fransen is het tekenen voor mij, dat hoort er op de avond bij. Is er niet iemand die je benaderd heeft om te zeggen van, kun je mijn boek niet illustreren? Of, ik zou willen, Jean-Paul, dat het zo was. Nou, er is wel iets gaande. Dat wordt een kinderboek, Het meisje en de draak. Dat is nog in ontwikkeling. De tekeningen zijn grotendeels klaar, er moet er nog eentje komen. Dat komt binnenkort uit. Dat was een leuk jobje. En ik heb ooit in Amerika iemand gevonden, hij vond mij, zo moet ik zeggen. Dus hij zag mijn tekening en die had zoiets van,
Ik heb een verhaal gevonden. Nou, mijn opa heeft het gevonden en ik heb het gekregen. En ik wil dat illustreren. Zou je me willen helpen? Hij moest volgens mij 15 tekeningen hebben. Dus ik vroeg op mijn beurt van, what does it pay? Nou, die man die had geen cent aan zijn kont of geen cent in zijn portemonnee om aan zijn kont te krabben. Dus dat was een beetje mecenerswerk. En ik heb uiteindelijk, wat was het, iets van $100 of $150 gekregen. En ik denk, ja, dit doe ik nooit meer. Want ik had er gewoon heel veel werk aan gehad. Maar je staat wel in een boekje dan ergens? Ik sta wel ergens in een boekje. En dan mag je toch ook... Zo'n boekje. Dat heeft hij toch wel gestuurd dan? Ik heb het boekje gekregen, maar in oplage was het zo miniem dat ik er bijna zeker van kan zijn dat het in China niet bereikt is. Nee, maar goed. Het is wel een hele nobele eer dat iemand jou verkiest. En oké, als hij zelf ook geen geld heeft, dan is dat natuurlijk de consequentie. Ja, moet je gaan. Het klinkt niet als een commerciële iemand die dat handig aanpakt. Nee, dat deed hij zeker niet. Maar je bent nee. wel vereeuwigd. Ja, dat is waar. Jouw digitale werken, ja, hoe vereeuwigen we die? Dan moeten dus mensen een print gaan vragen en dan hangen ze die aan de muur. Ik zit me wel eens af te vragen. Kijk, harde schijven die zijn er sinds jaar en dag. En ik ben blij dat ze er zijn. Maar er zijn harde schijven die zelfs nu niet de nodige terabytes bevatten om mijn hele archief weg te kunnen staan. Daar moet ik zo voorzichtig in zijn en regelmatig backups maken. Ik heb, om even terug te gaan naar de tijd van Facebook, waar ik dus ook lid van was, en in die tijd heel veel volgers had, waaronder vooral Russen en Chinezen. Ik had er volgens mij 6000 en nog wat. Toen kwam Zuckerberg met die dataverkwanseling en toen dacht ik, dikke middelvinger, ik kap ermee, ik ga weg. Maar ik was helemaal vergeten om mijn tekeningen te backuppen of weer naar me toe te halen. En die stonden daar. En die stonden daar allemaal op, dus die ben ik allemaal kwijt. En dat waren er volgens mij 3.000 of 4.000 in getal. Oh jezus. Toen al. Ja. En al die volgelingen dus ook. Ja, die was ik ook kwijt. Ja, een enkeling is mee verhuisd naar Instagram. Dat zijn dure lessen. Ja, dat zijn hele dure lessen. Ja. Oké, dus je bent weer opnieuw begonnen als een, Instagrammer. Ja, de eerste Instagrammer. Ja. Dat brengt ons bij iemand die als vondeling tevoorschijn kwam. En in een film is terechtgekomen die jij fantastisch vindt. Dat is ook een eersteling. Dat was Caspar Hauser. Ja, fantastisch. Fantastisch. Dat was jouw aanbeveling van als je een avond wil Netflixen, dan moet je daar zijn. Nou, hij is volgens mij niet op Netflix te vinden. Het is een... Ja, het is een tijdje geweest, geloof ik. Ik heb hem volgens mij in de bioscoop gezien. Mm-hmm. En dit is de versie, want er zijn volgens mij 2 versies. En dit is de versie van, moet ik even denken, zeg eens gauw, onze grote Duitse filmer, die ook Das Boot en zo. Oké. Nou, daar is hij in elk geval van. Ja. En ik was zo gegrepen door dat verhaal, omdat de triestheid in kern, ik ga niet zeggen, ik voelde een gelijkenis, maar ik voelde wel de pijn. En pijn voel je volgens mij op het moment dat er in basis, in jouw eigen kelder, wel iets is wat er aan refereert, op welke manier dan ook. En die Caspar Hauser, die heeft, voordat hij werd aangeboden, want dat vertelt de film straks, in dat dorp, in Nuremberg geloof ik, aan het volk, opgesloten gezeten, jarenlang in een kelder met 2 hobbelpaarden, waarmee hij enkel rondjes draaide. Dus die betonnen vloer, die was helemaal uitgegraveerd door die paarden. En het enige wat hij kon zeggen was, ich möchte gerne ein Reiter werden, wie einst mein Vater auch gewesen ist. Dat was ongeveer de enige tekst die hij kon. Bedankt. Ik vind het nogal een volzin. Ja, het is een volzin. Ja. Je verwacht de eenvoudigere teksten van iemand die voortdurend opgesloten is. Maar het is een gedramatiseerd verhaal. Ja, maar fantastisch. Ja. En ook hierin schuilt weer de mystiek van wat is waar. Wat is er van waar, van het verhaal. In die 2 films, in die 2 versies, wordt hij eigenlijk op verschillende manieren belicht. En het is inderdaad maar de vraag in hoeverre de waarheid er werkelijk is. Feit is dat hij werkelijk wel heeft bestaan, want hij is begraven en het graf is te bezoeken, bla bla bla. Ja, hij valt onder de categorie wolfskinderen, noemen ze dat. Oké. De kinderen die echt vanaf de geboorte eigenlijk geen menselijke begeleiding hebben gehad, maar natuurlijk wel voeding. Maar het Romulus en Remus verhaal, die is natuurlijk ook door de wolven zouden zijn opgevoed.
daarvan zou dat voor hem dan ook gelden. Oké. En heel vaak waren dat kinderen van adellijke of koninklijke afkomst. Precies. Maar die mochten geen troonopvolging hebben. Dus die moesten ergens in een kelder worden opgesloten. Pruisen, ja. Dat is ook zoiets, hè? Ja. We gaan naar een fragmentje kijken met weer alle risico's van die. Maar hier zit geen muziek bij. Dat is een heel mooi fragmentje uit, uit de film Caspar Hauser, zo heet de film. Warum ist mir alles so schwer? Warum kann man das Klavier nicht spielen, so wie das Atmen? Het tragische verhaal van Caspar Hauser. Het mooie is, je zegt het inderdaad, het is een trailer, dus het is een aan elkaar gelast fragmentenreeks. Ja. Maar wat er gebeurt op het moment dat hij uiteindelijk is verkocht en in een redelijk welgestelde familie wordt opgenomen, moet hij de spraak van begins af aan helemaal terugvinden. En een mooi voorbeeld om te zien hoe die geest, naarmate dat hij weer een beetje in de wereld van sprake komt, werkt. Die psychiater die geeft op een gegeven moment een voorbeeld dat hij zegt: als ik een appel naar jouw voet toe gooi, dan kan jij je voet ervoor zetten en dan stop je de appel. Dan blijft hij liggen waar hij ligt. Hij gooit die appel naar Caspar Hauser. Echter, die appel rolt over de schoen van Caspar Hauser. Waarop Caspar Hauser zegt: der Apfel wählt seinen eigenen Weg. Ja. En er zitten dus meer van dit soort geniale vondsten, zijn er niet, maar kwetsbare menselijkheden in. Ja, maar dan ben je als psychiater toch uitgepraat. Ik bedoel, het heeft toch geen enkele zin. Nee, precies. Met die jongen nog te gaan zitten oefenen. Precies. Nee, maar het zal de psychiater ook goed gedaan hebben, denk ik. Ja, want dat is inderdaad het mooie aan die wereld van kwetsbaarheden. Dat, we gaan volgens mij straks ook inderdaad naar dat autistenspectrum gebeuren. Dat komen we nog, ja. Waarin eigenlijk ook de kwetsbaarheid wordt geëtaleerd. Waarop menigeen denkt van, oh, wat een gesukkel, of oh, wat een ellende, wat een gestruikel. Maar ik ben ervan overtuigd, in elk gestruikel en in elke ellende en menselijke kwetsbaarheid schuilt gewoon wel een waarheid en een bepaalde eerlijkheid die eigenlijk net zo eerlijk is als onze welbespraaktheid en onze manier van denken. Ja, en waardevol. En waardevol. Voor de community, denk ik wel. Ja. Ik denk dat de groepjes die door de bossen trokken en probeerden de apen uit de bomen te schieten om te overleven, dat daar ook allerlei verschillende karaktereigenschappen en ook beperkingen tussen zaten. Ja. Dat al die mensen nuttig waren. Ja. Anders dan zaten we hier nu niet in al onze diversiteit. Zo moet het ooit ontstaan zijn. Maar ja goed, dat wil in deze cognitieve wereld niemand begrijpen. Nee. Als we allemaal worden opgeleid tot professor, dan gaan we dat nog worden ook. Maar dan wordt de samenleving niet beter van. Maar niet iedereen zou het volgens mij ook kunnen of willen, denk ik. Hè? Ik bedoel... Gelukkig willen we het niet. En jij al helemaal niet. Ik moet er niet aan denken. Nee, ik vind authenticiteit... De systemen die hebben jou niet gepakt. De schoolse systemen? Nee. Ik had het in die zin ook niet anders willen doen als ik terugga naar de keuzes in mijn levenswandel tot nu. Het enige wat ik misschien anders had willen doen was dat ik misschien wel naar het conservatorium was gegaan om piano te studeren. Zodat ik in de avonduren in plaats van achter dat digitale petje achter de piano kon zitten en voor Elise kon spelen. En toch die fles whisky er op de piano. Dan wel. Ja, dan wel. Ja. Theo, in het volgende leven, of misschien in de finale, in grand finale, je weet het niet. Je kunt het allicht proberen. Het is een absolute keuze die ik dan wel, of die ik denk ik wel gemaakt zou hebben, ja. De muziek, conservatorium of zo. Soms word je ook door iemand bij de deur meegenomen in iets waarvan ik me dan wel eens afvraag van, oké, dit doe je, dit heb je gedaan. Dat was onder andere jouw voice-over bij de commercial die een zekere Hans Brusselmans... de SP, ja. Een commercial die landelijke bekendheid heeft genoten. Die is op het journaal geweest, geloof ik zelfs. En in ieder geval op allerlei plekken. En rumoer. Dat ging over een Hans Brussel. We kunnen die commercial niet laten zien, want dan zit alle mensen weer, de Brudel zit daaronder. Oh, okay. Van voor tot achter. We hebben er wel, geloof ik, wat plaatjes van. Dat is altijd wel illustratief dat we even kunnen refereren aan iets wat we zien. We zien hier... Jos Jonkers. Jos Jonkers, de acteur
die Hans Brusselmans speelt. Maar eigenlijk hebben we het natuurlijk over Hans Brusselmans. Ja. Nee, Frans Brusselmans. Nee, Hans. Hij Oh ja, Hans Brusselmans. Het was... En het is Frans Timmermans. Het is Frans Wat je Timmermans, zo was het. Ja, En hier zie je, ja, hij lijkt ook echt wel een beetje op Frans Timmermans. Dat hebben ze toch al ja, is goed gedaan. Mooie locatie ook trouwens. Hè? Een baardje heeft, ja, die locatie die ken jij denk ik ook niet. Nee, ik weet niet wat het is. Nee. Het ziet er wel allemaal heel gelikt uit. Hij doet in het begin van de commercial al doet hij meteen zijn broek uit. Ja. Ik weet echt niet waarom, maar Ja. uiteindelijk gaat hij zich te buiten aan taartjes en nou ja, eigenlijk is deze commercial geïnitieerd door de SP, Ja. geloof ik. En ze hebben jou gevraagd de commentaar daarbij te leveren, de Ja. voice-over te doen. Die vraag kwam van Jos, de acteur. Ja. Omdat, ik doe er niet al te vaak iets mee met Jos, maar ik vond het wel erg fijn, leuk, aardig, sympathiek dat hij mij erbij haalde. Al had ik geen enkel idee dat dit leidde tot een rumoer met hoofdletters. Ja. Ik werd overal en door iedereen aangesproken van Theo, dat is toch niet jouw stem? Jawel, dat ben ik. En er waren mensen die waren er verbouwereerd over. Anderen vonden het weer cynisch prachtig. Het was een over en weer van complimenten en waarom heb je dit gedaan? En, Je komt in een politieke arena terecht. Dat is het. Je opeens lijkt alsof je kleur gekozen hebt. Precies. En dan doe je daar dus aan mee. Ja. Goed. Nou moet ik zeggen, kijk, SP is voor mij nooit een vies boekje geweest, helemaal niet. Ik bedoel, ik heb het altijd wel een redelijk warm politiek hart toegedragen. Maar het gebeurde inderdaad dat mensen me inderdaad ook gingen vragen naar hoe sta jij daarin, in dit politieke veld, met dit spotje. Ja, en daar had ik dus op een gegeven moment gewoon geen zin in. Ik ben onderhand wel in het appen geweest met Jos Jonkers, die daar ontzettend veel lol in had dat dit zoveel rumoer teweegbracht. Maar jullie staan allebei niet op een verkiesbare plek voor de SP, dus ik denk Nee, dat het meevalt met dat nee. engagement. Nee, zeker niet. Nee. Wat zou je doen als je politiek, laat ik maar zeggen, iets in de Tweede Kamer te brokkelen had? En, No way, uitgesloten. ja, die Uitgesloten. daar niet mee bezighouden. Uitgesloten, nee. Ik ben ervan overtuigd dat als ik daar ooit een ja op zou zeggen, dan ben ik een multi-schizofreen die volgens mij de wereld van 36 kanten moet bezien en bekijken om iets op die bank in die kamer te betekenen. Zo zitten volgens mij politici over het algemeen in elkaar. En dat zou ik niet kunnen. Je bent een intuïtieve persoonlijkheid, denk ik. Ja, zeer. Ja. Daarom wil je ook jouw fascinatie voor autisme, want daar werkt het anders. Ja, die fascinatie die is er niet dagelijks, maar aangezien ik een absolute Netflix-junk ben, kwam ik uit op de serie, ik ben even de titel kwijt, gaan we dadelijk naar kijken. Ja, die heet, even kijken, Love on the Spectrum. Ja. Is het die? Love on the Spectrum, ja. Dus het autistische spectrum. Ja. Waarin, want je hebt dus die first dates, dat koppelen in het restaurant, waar een Nederlandse versie van is, maar de originele is van de BBC. Die vind ik overigens erg goed. De Nederlandse versie vind ik verschrikkelijk. Dan moet je eerlijk zeggen, ik vind het over het algemeen erg saai, want Ja, vreselijk. het gaat van dik hout zaag met planken. Nou, maar die BBC-versie vind ik oké. Daar Te weinig. gebeuren af en toe gekke dingen. Maar goed. Beter gescript. Ja, en de personages zijn beter. Maar in deze serie op Netflix, daar zien we dus twee mensen die autistisch zijn van nature en elkaar gaan ontmoeten. Ja, en elkaar gaan ontmoeten. Dus die hebben een soort van, met behulp van een soort van coach, hebben die elkaar gevonden. En dan moet dus inderdaad blijken of ze elkaar leuk en aardig vinden. En vooral of dat het matcht. Want het zijn natuurlijk toch mensen met de nodige hindernissen. Ja. En er gebeuren de meest rare dingen. In die hele, het is een aanrader. We laten er wat plaatjes van zien, omdat we ook hier zijn. Ik weet, Netflix heeft natuurlijk zijn royalties heel goed beschermd. Mm-hmm. Maar Love on the Spectrum is de serie die ik ook nog helemaal niet gezien had. Maar het is wel fascinerend om te zien hoe die gesprekken daar verlopen. Heel fascinerend. Ja. Het lijkt inderdaad heel veel op de series die we hier gewend zijn. Hè, die over dit soort eerste ontmoetingen gaan, een soort blind dates. Ja, precies. Die mensen kennen elkaar ook nauwelijks van tevoren, of helemaal niet. Helemaal niet? Die zijn door deskundigen, noem ik hem maar even, gekoppeld.
Ja, ja. Programmamakers. Ja, die zitten er waarschijnlijk ook tussen, maar ook wel kundige coaches die alle weet hebben van autisme in alle spectra die er zijn. En de mannen en de vrouwen in die hele documentaire begeleiden. Alle moeilijkheden die ze zouden kunnen tegenkomen en die koppeling, die worden besproken van wat zou je doen als. En denk je wel aan het feit dat je de stoel dan wel even achter de billen van je partner aanschuift als jullie een etentje hebben. Hè. Van dat soort fatsoensnormen, die worden dan besproken. Alles komt voorbij. Ik heb ervan genoten, van die documentaire. Serie is het eigenlijk. Ja. Oké, dus dat is een regelrechte aanbeveling om daar maar eens... Zeer zeker, ja. Dus, nou goed, Theo, dat gaan we zeker doen. Dan heb je natuurlijk nog, en dat is eigenlijk een beetje het finale thema, wat ik toch graag van jou eens wil horen. Jij trekt met grote regelmaat naar het buitenland, maar vaak naar dezelfde plek. Oui, bien sûr. Maar vaak, oui, bien sûr. Ja, je gaat allerlei plekken, maar nou, ja, ik bedoel, het klinkt nou inderdaad alsof ik 3-4 keer per jaar naar die mooie streek, we hebben het over Bretagne, cross. Dat is niet het geval. Vorig jaar gelukkig, de laatste keer tussen de 2 coronaperiodes konden we die reis maken. We hadden al geboekt in dat bewuste huis. En het was tricky. We hadden zoiets van, gaan we dat meemaken? Gaat het lukken? Uiteindelijk is het gelukt en in die periode hebben we dus in de buurt van Vieux-Bréhec, dat is ongeveer een plek waar we ons erg thuis voelen, zijn we naartoe gereden en je zei het al in ons voorgesprek, het is wel een pokken eind rijden. Ja, dat is het. Dat is het. Want met name dat plassertje, dat puntje, zeg maar richting Brest, waar je dan niet harder dan 100 mag rijden, dat trekt zich verrekt te lang. Ja, dat is als Amsterdammers die richting Maastricht rijden en denken bij Eindhoven, we zijn er bijna. Exact. En dan niet in de gaten hebben dat het nog zeker een uur gaat duren. Precies. Ja, dat is ongeveer het gevoel. Ja. Maar dan kom je dus inderdaad in Bretagne en dat wat me daar ontzettend trekt is de rust. Ik hou niet zo van fluoriserende surfplanken en ander spul. De visser natuurlijk, de bouw, de huizenbouw, maar ook het authentieke nog steeds in die streek, dat ze daar nog altijd het Bretons spreken. Kinderen in de schoolbanken, die worden nog altijd Bretons onderwezen. Het is een taal die je niet verstaat, want als je het al leest, het zijn 37 medeklinkers met 1 klinkertje. Het komt nog altijd lonst. Zoiets, bijvoorbeeld. Oké. Moeilijk. Ja. Ik moet er niet aan beginnen. Maar dan zit je dus in zo'n gat, daar ergens aan de kust. Dan haal je het brood bij de bakker. Kleine bakker, bij de kerk. Schuin er tegenover ligt een kroeg waar alle sukkelende inheemse zwervers bij elkaar zitten en van hun laatste geld de krasloten kopen. Dus die krassen voor de miljoenen, die ze waarschijnlijk toch niet vinden. En onderhand wordt dat oude stuk stokbrood gevoerd aan de hond die ernaast zit. Nou ja, het is Fellini ten top. Ik kan daar zo ontzettend van genieten. Het is ook bijna Limburgs, maar dan 60 jaar geleden, zeg maar. Nou ken ik Limburg 60 jaar geleden niet, maar zoiets zal het zijn, ja. En dan niet te vergeten die muziek, die Bretonse accordeonmuziek. Ja, daar hou ik niet zo. Nee, want daar horen ook doedelzakken bij. Van die fluiters. Nee, dat vind ik... Dat vind ik wel net iets te volks. Nee. Dat is niet de reden geweest dat ik naar Bretagne... Maar je trekt daar door het landschap, je gaat naar de cliffs en natuurlijk... En de menhirs natuurlijk, hè, die er staan volop. Hè. Ja. Daar waar Asterix mee aan de haal ging. Of Obelix was het. Hè. Wow. Dus je hebt daar een stukje van je hart verloren. Ja, dat heb ik zeker. Ja. Je bent even echt weg van alles. En je zit in een totaal andere sfeer. Sowieso de Franse taal interesseert me zeer. Ik moet altijd wel even opstarten. Het duurt pak een beetje een dag of 2 en dan gaat het, ik kan niet zeggen als vanzelf, maar dan vind ik mijn woordjes wel.
moet uitkijken dat je niet te arrogant en vanzelfsprekend ga worden, want dan rammelen die Fransen natuurlijk over je heen. En dan moet ik zeggen lentement, want daar gaat voor mij iets te rap. Maar het is een mooie taal. Ik spreek hem graag. Als we daar voor het eerst naartoe gaan, wat beveel je dan aan om te gaan zien? Poh. Ja, de Côte d'Armor zou ik zeggen, de Roze Kust, is mooi. Dat is misschien wel net ietsje te druk. Ik had het net over Vieux-Bréhec. Mooie plek. We gaan dus eventjes naar die eilandjes kijken die daar langs de kust liggen. Oké. Met jouw muziek erbij. Want we hebben je opgespoord op het web. Daar vonden we een prachtig nummer. Het blijft in je hoofd hangen, dat nummer. Ik heb al de hele dag dat al in mijn hoofd hangen. Serieus? Dat vanmorgen is gemonteerd. En we gaan eventjes kijken naar een stukje kust van Bretagne. And 20 years ago, coming to this life, son of a woman and a man who lived in strife. He was tired of being poor, and he wasn't into selling door to door. He worked like the devil to the more. Different kind of poverty now upsets me so. Night after sleepless nights, I walk the floor and want to know why am I so alone? Where is my woman? Can I bring her home? Have I driven her away? Is she gone? Ja, op dat eilandje zaten we. Nee, grap. Nee, maar ja, het is in vogelvlucht. Het zijn natuurlijk VVV-plaatjes. Hè. Ik bedoel, maar het is Bretagne. Intussen gaat daar jouw VVV-stem overheen. In een prachtig nummer van meneer Nash. Van wie is dat? Crosby, Stills, Nash & Young. 24 Years is de titel. Ja. Terug te vinden op het album Déjà Vu. En dit was een samenwerking met Michael Roelofs, toen we elkaar nog regelmatig zagen. En het idee hadden om ook met enige regelmaat dit soort dingen te doen. Gewoon lekker, onbesuist, ongedwongen, in zijn toen repeteerhok bij elkaar zitten. En Waits nummers en onder andere dit Crosby, Stills, Nash & Young nummer te brengen. Supermooi. Liggen hier geen ambities meer bij jou om hier iets als je wat meer tijd zou krijgen om die dingen te gaan doen, om daar weer eens een keer wind onder te blazen? Ik mis het zeer. Ja. De muziek sowieso. En de optredens al helemaal natuurlijk. Die mis ik ook zeer, ja. De prijs die we nu betalen voor deze, eigenlijk toch wel weer een soort lockdown. Ik bedoel, je gaat nu de straat op en je kunt helemaal niks. Nee. Dus we zoeken het hier. Ik zei al, de lagen van spontaniteit en intuïtie, die vallen weg. Die worden ineens weggeschraapt en maken plaats voor alertheid. Van, zou ik er wel naartoe gaan naar dat ene concert? Stel dat, weet je. En dat is een hele rare mechaniek voor ons mensen, voor ons nieuwsgierige mensen. Die gewoon, als het even kan, met het grootste gemak hier zometeen om de hoek naar Café Forum lopen om daar even een pilsje te drinken, om er even wat te nemen.
Moeten we weer een poosje op gaan wachten voordat dat kan. Ik ben er bang voor. Ik heb Ja. toen met al die uitbaters, maar ook met de mensen die daar zo graag hadden gezeten en normaal gaan luisteren naar de muziek van Koen van Dam die daar live speelt op maandag. En waar je gewoon een hele leuke avond kunt hebben. Zeker. En Ja. die hebben we nu dan gecompenseerd met een inspirerende samenvatting van de dingen die jou triggeren, waar je iets mee hebt. En ik moet zeggen, dat is toch een bonte polonaise van allemaal grappige dingen die we gewoon eens moeten gaan bekijken. Ons in verdiepen. Nou ja, mooi dat dit de balans is. Er zaten, hoop ik, inderdaad een paar dingen tussen die stel. Hè, op zo'n moment dat we in die lockdown zitten. En de ogen zijn nieuwsgierig en de ziel ook. Dan is bijvoorbeeld zo'n Netflix-documentaire over die autisten is gewoon waanzinnig interessant. En die staat bovenaan het lijstje, daar gaan we morgen mee beginnen. En dan hopen we op die manier ons te kunnen vermaken tot de volgende week, dinsdag of woensdag. Volgende week dinsdag. Dan is er weer een Radio Pirolas. Het gaat werkelijk gebeuren. En ik kan alvast verklappen, dat ik dan hier niet zit als de interviewer, maar dat wij iemand die ik alles heb geïnterviewd zo bereid hebben gevonden om een interview af te leggen met de gast die we dan hebben. Wie dat wordt, verklappen we nog niet. Geen tip van de sluier, Jean-Paul? De tip van de sluier is dat hier in die stoel of in deze zit in ieder geval Christel Reneman. En zij gaat het interview doen met de gast van volgende week. Oh, dus Christel Reneman is de interviewster? Zij is de interviewster. Is Christel, heeft hij niet ook op de kunstacademie gezeten? Nee. Volgens mij zeg je dat goed. Maar dat moeten we haar maar eens zelf helemaal laten toelichten als ze hier weer zit. Want zij gaat in ieder geval meehelpen in Radio Pirolas. Je weet, het is een strijd tegen de uren die we hebben. En het is allemaal vrijwilligerswerk. Ja, je weet het als geen ander. Ja. Dus, en dat geldt ook voor onze technische mannen. We zijn altijd heel blij dat ze er zijn. Ze hebben vandaag een gevecht geleverd met YouTube. Dat gevecht hebben ze tot nu toe verloren, maar we revancheren ons. De hele uitzending komt ook weer op YouTube te staan. En we beloven dat we volgende week terug zijn met een hele mooie nieuwe verse uitzending. Theo, dankjewel dat je er was. Ik vond het superleuk. Graag gedaan. Eigenlijk moeten we gewoon nog 2 uur doorgaan. En dat doen we ook, want we hebben hier nog wijn staan. Die moet op. Vriezer, dus we gaan er vrolijk mee door. Oké. Dank jullie wel en tot volgende week. Tot ziens en blijf gezond. Dankjewel.